Ja, en ik ben dan het tweede gedeelte van het Zeeuwse blokje, ook een Zeeuw. Wim, weet je nog in 1970, natuurlijk, dat mag niet onvermeld blijven. Toen maakte Wim Ibo een programma, als was het 1925, vanuit Tingeltangel. En dat was een programma onder de bomen van het plein. En in dat programma, daar zaten de legendarische cabaretpianist Cor Lemaire en Henk van Ulsen. Annie de Leeuwe, Ronnie Bierman, veel te vroeg overleden. En ikzelf. En ik zong daar een liedje uit 1909 van Jean-Louis Pissuis en Max Blokzijl. Poëzie en proza in de thee. En dat ga ik weer in.